vertellen, door Jo Smeets, ook al bekend als Jean Smeets, dat dat de vondst betekent. Maar de echte vondst vind ik dan... Bonjour, ouwe. Nou, als dat geen kort door de bocht humor is, dan weet ik het niet meer. En zou je die goede man of vrouw toezien? Ja. Hallo. Eens even kijken. Want de vraag is natuurlijk ook dan van, zou je dat ook een beetje een soort van knipoog zien naar de Franse geveltekst van de overbuurman? Het bonjour au revoir. Ja, het is natuurlijk wel heel lekker weer, hè? Het is geen weer om binnen te zitten. Of gewoon werken. Of gewoon werken. Kan natuurlijk ook. Oh, sorry. Een goedemiddag. Goedemiddag. Wat gaan we even zien? Ja, wij kennen je. Kent je mij? Of alleen. Kijk, hij staat een auto. Ja, Onderweg. ja, onderweg, ja. We hadden hem maar afgevraagd wanneer zouden ze eens naar Mechelen komen. Kijk. Nou, we zien toch wel regelmatig in Mechelen. Ja, Maar dan moet het moet net gebeuren, hè? ja, ja. Want ja. we zien op het toeval gebaseerd altijd, Ja. toevallige ontmoetingen. En dan reden we hier door de straat. Toen zogen we bij oog tegenover Ja. dat het hoe zijn Franse naam heet. Eh. La Trouvaille. Ja, ja. Maar toen zogen we, ja, ik niet, maar cameraman Ja. Mitch die zoog, dat er bij oog ook een Franse spreuk achter het hoe zingt. Wat is dat dan? Bonjour, ouwe. Oh, bezoek. Ja, En dat vonden we zo leuk. Toen dachten we bij onszelf van, eens kijken of die lui toezien, want ja, dan is er wel humor, vind ik. ja, ja. Bonjour, ouwe. Ja, Wie had dat bedacht? een schoondochter. Ah, Je kan ze laten maken. maar woont je hier alleen of met ook een man? Nee, of? man, Oh, ja. deze er ook? Ja, ja. Haal hem er eens bij. Want dan wordt het, als ze dat cadeau kreeg, dan denk ik toch bij mezelf van dat een van die twee. Ik gok misschien wel op de wederhelft van mevrouw. Dat als stopwoordjes gebroekt of zo. Bonjour, ouwe. Hè, een beetje in de stijl van Aju Paraplu. Bonjour, ouwe. Zal ze net zien dat het niet wil. Even luisteren of ze de goede zender erop hebben staan. Daar is de man. Goeiedag. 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 Had je ook nou, want dat zei mevrouw, had je ook nou net afgevraagd van wanneer zullen ze nou eens een keer heen naartoe komen? Oh nee, dat heb ik me niet afgekocht. En ben wel. Ja? Maar mevrouw, als ik dan eerlijk ben, waarom heb je ook dat afgevraagd? Ja, omdat ik het dikker keek op de televisie. En er hè. zit te weinig Mechelen in, vind je? Ja. Ja, Nou, bij deze. zeiden ze Ja. nog nooit, zie. Hé, maar nou heb je dat van de schoendokter gekregen, dat bord. Bonjour, Het ouwe. bonjour, Ja. ouwe. Maar, nou ja, ik gokte net een beetje erop dat geen ene ziet die wel eens dat als begroeting dan wil gebruiken. Ja, Susse, Ja, ja. Geen probleem. bonjour, ouwe. Ja, ja. Bonjour, ouwe. En aan het einde aju paraplu of heb je Ja, dan nee, iets heb anders? ik nog niet. Heb je nog niet? Heb ik nog niet. Ah, daar wordt nog aan gewerkt. Ja, dan ga je werk, ja. En toen dacht de schoondochter ook van, daar kind ik Ja. mine zwijgerpap een plezier mee doen. Ja. Er had moeten komen wie het water hoog wordt. Dat Dat had je wordt niet zien. sensatie, hè. Dat wordt... Ja, het wordt op meerdere plaatsen wordt sensatie toen. Hè.
Maar je hebt toch geen water binnengehaald, of wel? Nog, ja, onder de kruiper. Juist niet. Ik heb dat mjölken op je zo. Ja. Maar die hebben dat eindspit met wie passiola. Echt hoor? Ja. Maar papa had dat gebouwd, hè. Ja. De oude Louis. En dan heb ik dat overgenomen. Maar dan had hij een keer naar de put gehad. Want dat is vierde keer al. Ja, het leek wel alsof het iedere keer erger werd. Ja. Nee, maar ze doen de huur wel opknappen, hè. De geul doen ze in, kandammen en dat allemaal. Die moeten ze geweldig laten. Oké. En dat mag geen of mij, denk je? Ja, dat mag je Dat, nog mee. ja? Dat zal Ja. naar ons komen. Maar weet toch in eerste instantie dat het bonjour ouwe hoer misschien een beetje een knipoog was tegen de overbuurman. Want hij had namelijk ook een Franse tekst op het hoer Ja, maar staan. dat had de buurman die daar vroeger wat er gewoond had. Ja. Oh, dus dat hangt er al langer. Ja, Dat ja, ging kijk daar daar aan. langer door. Oké. Ze kent zo niks van hem aan wat hij hinkt. Hey, ziet je van Mechelen? Echt? Wat, Ja. Ik wel. Oh. Geboorte met hij niet. Ik niet. Van 16 jaar al woonde hij in Mechelen. Oké. En toen heeft de pap dat huis gebouwd? Ja. Papa had het huis gebouwd, de mama mocht ook vermijden. Ja. Ze had het huis gebouwd. En waar ziet je geboren dan? Heerlijk. In Heerlen. In de broodvoortschool heb ik nog geboren. Dus eigenlijk ziet je in de Winkbul. Ik ben de eigenlijk. winkel Ja, de doen, winkel. echt. Oh, en dan ziet je van de grote stad ziet je nog Ja, een dorpje ja, gewoon. naar het dorpje. Ziet het dorpje. 40 jaar die. Ziet het dorpje. Hey, zo zitten een echte Mechelse toch? Ja, ja, ja. Zeggen die, ja, ziet het dorpje? Nee, nee. Nee toch? Nee, ik zeg dat nou, maar dat is niet zo. Gezellig Mechelen. Ja, Ja. toeristisch ook hè. Ook. Oh, je moet kan er geen voet blijven hier. Dan moet ik, Ja, verschrikkelijk. dat pad moet ik entry volgen. Dat is Maar dat verschrikkelijk. is zo heet, hè. Ja, dit is een echte, ja, we kennen het zien hè, met, ja, Mitch stik ik Ja, nou net tegen kant wandelpad. op. Dus dat, hier komen hordes mensen overheen, Ja, ja. over dat wandelpad. Ja. Maar is dat erg? Nee, parkeren is het ergste, hè. Parkerende toeristen. Ja, met En volle die van zaak. hier moet gewoon wandelen of zo. Ja, Ja, met ja. volle zaak dan meer in het heet hoor. En ze zijn erbij, die blijven de hele dag weg, hè. En er is parkeerverbod toch geweest, maar dat is niet meer. Die hebben de hokker niet meer gemaakt. Je bedoelt heen de Is strook op de hoek parkeerverbod. stond ze geparkeerd, ja. Hey, trouwens, misschien werd je ervan, misschien werd je er niet van, maar als ik me niet vergis, is Mechelen het dorp waar let's aan ook een keer, of volgens mij, misschien speelt het nog steeds, een groep jongeren huis moet je gaan bouwen. Ja, op een, maar dat is nog waar is niet. dat, waar is dat Dat zou stukje? nog lang kunnen doen. Dat is op Hilleshagen nou. Het zijn verschillende handen afloten. Hoe denk hoe een Shell-tankstation lijkt? Al door. Ja, is dat? Nee. Ja. Nee, op Hilleshagen. Ja, dat zal niet zo. Oh ja, daar boven, ja. Maar, kent je door mensen van, hey, hoe de dorp of zo? Die De door... jeugd. De jeugd, ja. Ja, jeugd, ja. En, Die willen in Mechelen blijven, hè. en die had je zich, ik vond dat heel slim bedacht, die had je een stuk grond op het oog, wat ze dan moet je kopen, Ja. en waar ze dan voor de jongeren die hier in Mechelen Ja. willen blijven Maar huis dat is gingen. nog niks, dat werd nog niks. Dat doet nog wel even. Hmm. En zijn er verschillende Dat mensen kan het hier van de niet af en loten. huur aangeven, hè. Ze willen toch overal bouwen? Ja, ja. Er moest op een gegeven moment moest er toch een knoep omdraaien, denk Ja, ik ook. vind ik ook. Als overheid zien Ja, of, ja. of wat dan ook. Ja. Want hoe is het in Mechelen met de jeugd? Die is goed, maar ja, Ja. mensen ze tegen ons willen de huur ook open. Dan raken ze kwijt. Raken ze Ja. kwijt. Als je het oude hier aan zitten. Hey, en de schoendochter zei je net, dus Ja. daar heb je sowieso, althans toch ik vanuit, een zoon En Ja. een dochter. en een dochter. Dochter woont in Apeldoorn. Oh, lekker dichtbij. En de zoon woont in Kerkrol. Oké. Oh, dit is van dorp naar de stad gegaan. Ja, ja. Ja, je moet ja niks, ook niks te Is kiezen. ook niks gekregen. 4 jaar in Lemiers gewoond. En toen is ze daar getrokken, hoe de schoondochter vandaan is. Krijg je toch allemaal, hè? Maar ja, die kent je nog in ieder geval wat makkelijker gewoon bezoeken in Kierkroo. Ja, Of dat komen die dukker hier naartoe? Nee. Nou, ook komen hij en vergun nog 3 en dan ook dokter ook. Ja. Dan blijven dat slapen een dag of 3, 4. Hè.
Want 2,5 uur best het toch wel kwijt naar Apeldoorn. In het schitterende Apeldoorn. Ja, Dat is toch wel mooi door, of niet? ja. En heb je ook al kleinkindjes? Wie? Nee, hebben we gewoon Nog niet? Nee. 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 Giet misschien nog wel gebeuren? niet. Nee, dat is gelukkig. Nee? Nee, dat denk ik ook niet. Nee, Maar ja, daar moet je het mee doen. Ja, Hè? ja, ja. doen we maar met. Hey, en de Bonjour ouwe hoer, dat Ja. is de plek waar je boete zit als het lekker weer is. Zo is Ja, het. ja, ja. Siehst du mal. Stößchen, doch. Ja. Je kent zich toch net, wenn so ist. Limburg speelschilder B. Dat is zo. Kijk. Ik vond het leuk om even te komen kletsen, want ja, nou is het mysterie is opgelost. Ja. Bonjour ouwe hoer. Ja.